Wat? Moet je hier ook al optreden? Bartje, nee, ik ga je niet optreden. Jeetje, jongen toch. Oh, je bent helemaal zen. Ik zit hier heerlijk met een kopje thee, een beetje honing erin. Het is hier fantastisch. Kijk, hier. Kijk wat ik tegenkom hier in de krant. Hier trappen ze carnaval af met een lach en een traan. Hoe tof is dat? Ik dacht, dat is echt iets voor ons. Dat is al geweest, hè? Ja, nee, maar ze doen dit 6 keer en vanavond ook. Hoe leuk is dat? Is dat eigenlijk... Ik heb 1,5 uur in de auto. Die A2 was Het dik. is de moeite waard, Bart. Ik weet zeker dat het leuk wordt. Ja. Kom, pak ook iets te drinken, dat het ook een beetje zen wordt. Klein hyperding. Het zijn even mijn spulletjes daar, hè? Dat is goed. Kan ik nog even terug in mijn zen. Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En wij nemen jullie samen mee in de aanloop naar het feest der feesten. Wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk En gezellig. dit is trouwens wel vastelovend, hè? Begint dat gezegd nou al? Pak de vlag. Hier, vat je vlag. Oké, kom op, we gaan. Nou, geen Brabants kwartiertje hier in Asteur. Want nog voordat de zaal door de prins zelf werd geopend, stonden er al zo'n 100 man in de ring. Hier leven ze naartoe. En hier ben je gewoon blij als je een kaartje hebt kunnen krijgen. Dat is toch fantastisch? Ja, superleuk. Hoe ging dat liedje? Als de sterren door boven stralen. En elke avond wordt iedereen persoonlijk welkom geheten door prins, vorst en president. Wat een nette mensen allemaal. Dat die allemaal netjes een hand komen geven en goeiedag, goedenavond zeggen. Netjes. Hey, goedenavond. Hey, goedenavond. Fijn dat je er bent. Hoi, hoe is het? Heb je er zin in? Ik heb er zin in. Mooi. Voor wie komt er in het speciaal? Welkom. Oh, voor de prins. Hij kwam speciaal voor jou. gelukkig Is maar. dat familie dan ook? Nee, wel goed kennen. Een goede bekende. Want is dat ook zo in zo'n dorp, dat dan familie, vrienden, overal komen ze naar jou toe? Ja, dat is echt. Dat is leuk. En hoeveel heeft dat nou gekost, dat hele seizoen bij jou? Oh, ik heb het niet opgeteld. Heb ze veel rondjes moeten geven, of niet? Ja, dat valt ook om. Af en toe eentje. Af en toe, maar nu het was goed overzien gelukkig. Ik denk dat de zaal vol zit. Ja. En dat in zo'n korte tijd. Ja, En wat is het hoogtepunt vanavond? het hoogtepunt. Ik denk de laatste echt. Wat is die dan? Kinewiet. Ah, die twee. Michiel en... Ivan. Deze twee Assense vrienden doen dit jaar al voor de 8e keer met. Maar ondanks dat nemen ze de ganse act van binnen een half uur iedere keer nog in zijn geheel even door. Zo mag je oefenen, hè? Yes. Dames en heren, een hele goeie avond. En ik weet hoe moeilijk dat is om koud te oefenen. Ja, want wij waren hier eigenlijk om speciaal voor jullie het Zwanenmeer te dansen. Ja, want de Notenkraker was vorige week niet zo'n succes. Dus ben ik vanmiddag al dan denk je dat even ze langs sportief geweest bezig om de zijn. zaal te vullen. Ja, dames uit de Aalsten, luister maar eens goed. Want nee, dames, wandelen is geen sport. Denkt maar niet dat je van een uurke wandelen ook maar 1 grammetje vet verliest. Ging het maar zo handig. Die van ons ook, hè? Bijna iedere dag vraagt ze, vind je mij knap of lelijk? We zeggen van allebei een beetje. Hi Yvonne. Hoezo van allebei een beetje? Ja, gewoon knap lelijk. Hey, Hey. Mamme. Hi, Hallo. Christel. Hi, Imre. Christel. Michiel. Jullie zijn nog even bezig. Ja. Oké, zal ik jullie publiek? Oh, dat is goed, ja, toch? ja. Dat is net wat handiger dan een leeg woonkamer met 2 ongeïnteresseerde mensen, hè? En bedankt. En bedankt, Michiel. Nou, blow me away, mannen. Waar waren we gebleven? Wij waren bij Ging het maar zo handig. Oh ja, ja, ja. Hey, en die onzekerheid, hè, daar wordt het er niet goed van. Die van ons ook, hè. Bijna iedere dag vraagt ze, en vind je dit wat of maak dit met dik? We zeggen, nee, dat jurkje niet, maar die 14 toosjes met brie van gisteravond, die wel. En bedankt. Ach, weet je, met die mannen, wij zijn ook niet allemaal heilig, hè. Maar even, jullie zijn enorm op elkaar ingespeeld. Zijn jullie altijd al iets bezig met presenteren? Wat doe jij bijvoorbeeld voor werk? Ik werk voor een groothandel in tegels en natuursteen. Dat is heel anders. Ja. Oké, en jij? Ik werk als kracht- en conditietrainer bij Team NL, dus dat is ook iets heel anders. Super grappig. Totaal. Die snappen trouwens overigens ook niet wat ik doe daar. Dat zeiden ze gisteren nog op het werk. Ik denk wel dat ik enigszins een organisator of een gangmaker ben die ergens een quizje doet of een microfoontje pakt in de kroeg of een liedje zingt of bij de voetbalclub een keer een huldiging doe, dat soort dingetjes. Hoe ontstaat zoiets? Gaan jullie in welke maand denken jullie, nou, wij gaan eens zitten voor de nieuwe act?
Meestal beginnen wij in maart, april met een brainstorm. En dan de eerste paar sessies zijn altijd heel taai, want dan moeten we maar weer iets nieuws bedenken. Streven is wel om en nabij de zomervakantie, dan moet het gewoon in de basis, de tekst moet af. Ja, want ik moet ook zeggen, dat nou zijn we net begonnen met de eerste optredens, maar vorige week dan ben je er ondertussen wel klaar mee. Dan denk je, nou kom maar met een volle zaal, Ja. want we hebben mensen nodig. Ja, die heb je wel nodig. Jullie houden ervan om echt voor mensen te spelen. Vind je dat niet spannend? Spannend is het altijd, maar het is enerzijds ook wel ergens een soort stukje makkelijker of zo om het... Ja, ik snap dat. Ik sta natuurlijk zelf ook op een podium. Maar hoe vinden jullie het? Want jullie staan hier gewoon in jullie eigen dorp. Ik vind het altijd de meest lastige als er allemaal mensen zitten die ik ken. Voor jullie eigen familie, vrienden, mensen van de sport en zo. Is dat niet dood en doodeng? Ja, nou eigenlijk niet. Het is eigenlijk gewoon heel leuk dat ze er zijn. Die er ook min of meer speciaal voor komen. We kijken van tevoren vaak in de zaal en dan gaat het toch van, oh, zij zitten er, die zijn er vanavond. Oh, dat is wel leuk. En Dat ook, geeft geen extra spanning voor jullie. Nee, en je weet ook vaak dat daarna een reactie terugkomt. Die mensen koppelen ook altijd terug wat ze ervan vinden. En ja, die is doorgaans gelukkig is die vrij positief. Ja, en ik denk ook dat alle mensen hier weten wel een beetje wat het inhoudt en hoeveel tijd je erin steekt. Dus het wordt al gewaardeerd dat je op dat podium durft te gaan staan. Ja, dan ga je er met vertrouwen in en dan hoop je dat het valt. En dat is ook het enige wat je dan nog kan doen, is het vol flair brengen. Ja, dat vooral. Ik ben heel erg benieuwd of dit iets met het typetje te maken heeft. Ja, die gaat vanavond aan, ja. Dit gaat aan. Ja. Zou voor mij een heel leuk enkelbandje zijn, by the way. Maar ik ga jullie met rust laten, want jullie willen nog wel oefenen. Ik zie jullie straks nog. En ik wil jullie sowieso in die tutu zien. Maar heel veel succes. Thanks. Houdoe. Hoi hoi. Doei. Houdoe. Maar beste mensen, wij hebben natuurlijk beloofd dat wij Asten weer in balans gaan brengen. Ja, en daar hebben we jullie voor nodig. Ondertussen staat de zittingsavond op het punt van beginnen. De Steiner Blaaskapel warmt zich op en ik probeer ze erbij een beetje extra aan te zwengelen. Met gevoel, hè, met gevoel. En dan zingen. Op de lolly. Push in de bek, hè. Volle gas en lachen is belangrijk, hè. Laat hem op, pak ze. En onze mental coach, die doet even zijn collega-muzikanten even gewoon warm maken. Even in de goede sfeer krijgen. Dat doet hij goed. En na deze opwarmronde wordt de avond door de vorst officieel geopend. De bel luidt traditioneel, waarna de danseressen en de kapel de opmaat zijn voor de verschillende cabareteske optredens. Maar eerst noem ik met naar het Theater van Weert. Hier zijn 2 uitverkochte concerten van 100 jaar Weertje vastelovensmuziek. En er zijn natuurlijk wel kinderen die naar een ouders komen kijken, maar het is vooral voor het oudere publiek een feest van herkenning. Goedemiddag, van harte welkom. Ook hier wel iedereen netjes in de hand. Zeker. Geweldig. Even over vandaag. Hè. Waarom is het zo belangrijk om dit te organiseren vandaag? Omdat die liedjes niet verloren mogen gaan. Omdat die liedjes echt in Weert, door Weert mensen geschreven zijn. Weert heeft natuurlijk vroeger de Telstar Studios gehad met Johnny Hoes. Ja, Johnny Hoes en Adriaan Hoes ook nog. Hè? Ja, dus Weert heeft een hele gezonde voedingsbodem gehad voor het ontwikkelen van carnavalsmuziek. Maar heel veel schrijvers, heel veel zangers. En ja, dan creëert ze gewoon dat er heel veel jaren op rij hele leuke liedjes zijn geschreven. Welke is dat ze zeggen, ja, dat is de plaat, die moest ze hebben, die heeft ook iedereen en weer. Nou, dat kan er maar één zijn, dat is de geel LP. De geel LP? Dat is een gele LP-hoes met een groene rok op. En iedere Weert naar Kindje LP en de liedjes die erop. Dus die moest ze eigenlijk gewoon blijven draaien. Ja, zeker. Hallo. Welkom. Hele belangrijke mensen. Hallo. Hoi. Welkom. Goedendag. Hallo. Welkom. Ja, we zitten vlak voor de voorstelling, mensen. En wij kunnen ze nu beter even spreken als de dirigent. Daar zit die kamerveer. Joe. Dat is dat ook. Hey Bart, dat is toen de dirigent geweest. Ik ben de dirigent. Wat geweldig, van Sint-Jozef. Sint-Jozef, 88 moet weer. En wat gaat je doen dadelijk? Ja, 3 jaar geleden kwam ik met het idee eigenlijk om eens van slavensmuziek.
om dus eigenlijk te digitaliseren. En bij mij op de eerste rij is Carla van Doren. Ja. En dat is een dochter van ene ook die veel gecomponeerd heeft, Fried van Doren. Die heeft die stukken gemaakt allemaal. Ja, bijna allemaal wel. En dan zie je dat allemaal geschreven partiekjes en dat is geweldig. Alleen dat is vaak incompleet. Maar dat is fantastische muziek, dat heb ik altijd gezegd. Dus ik zeg, daar maken we een project van. En het publiek hier kennende, ja, werd het dadelijk dit ding echt gewoon spas en plezier. Ik verheug me er enorm op. Wat leuk, man. Is dat Carla? Oh, hoi Carla. Hoi, ik ben Bart. Wat leuk. Mocht ik even vragen? Ik begreep, er zitten heel veel stukken van uw vader in. Ja, hij heeft heel veel liedjes gecomponeerd, maar vooral de meeste liedjes allemaal gearrangeerd. Ja. En van de jaren 60 tot de jaren 2010. In 2011 is ze gestorven. En wie is het om dat nu te gaan spelen, om die stukken van hem te gaan spelen? Ja, dat is keileuk. Dat is echt keileuk, maar ook wel heel emotioneel eigenlijk. Dat er nog door zoveel jaren nog een eerbetoon aan hem een beetje komt. Door al die nummers nog een keer verbeterd te komen. Een dag vol historie in Noord-Limburg. De aanleiding van deze speciale concerten is dus het 100-jarig bestaan van vastelovensvereniging De Rogstekers. Maar de uitvoerende harmonie is nog ouder, uit 1880 zelfs. Je gaat geschiedenis schrijven, mensen. Zet hem op, hè. De Rogstekers en de Harmonie hebben een heel belangrijke rol gespeeld in het doorgeven van het Bierter cultureel erfgoed. En ze mogen mensen zingen. En je moet uiteraard met zingen. Oké, ja. Veel plezier. Veel plezier. Straks meer Limburgse muzieknostalgie. Maar eerst naar de klotters en klottinnetjes in Brabant. We flippen er een muntje op. Ik dacht mijn muntje. Nee. 50-50. Kop of munt? Hou gewoon je kop, Sam. Ik wil gewoon hier lekker roulette spelen en er blijft erbij. Munt. Oh, wat doe jij nou? Nee, Sam. Dit is niet hoe we dit gaan doen, hè? Het amusement van deze zittingsavond kun je eigenlijk wel beschrijven als cabaret en toneel. Vooral over de lokale politiek. Waar natuurlijk ook de vrouwelijke burgemeester flink op den hak wordt genomen. Naast een paar duo's treedt straks ook nog de groep van de Oude Prinsen op. Ze hebben een flink aandeel in het succes van de nu 66-jarige vereniging. Want Aster roeit best wel wat tegen de stroom in met een bloeiend carnaval in een klein dorpje. Hè. Wij doen een stukje over het gemeentehuis in Asten. Want dat is één puinhoop daar. Het gemeentehuis. Ja, gemiddeld. Een beetje te hak, een beetje spiegelen. Financieel gaat het niet geweldig. En nou, dat is de draak door alles. Dat is vastelovend. Ik zie gewoon medailles. Wat is die allemaal? Onderscheiding. Onderscheiding. Oh, ja, goed. Sorry. De gouden klot. Medailles zeggen we. De gouden klot, dat is een groot symbool. Ja. De klot is het. Ja, de turf. De turf, dat is de prinselijke onderscheiding. Ja, hier hebben wij het net even, ben hem al tegengekomen. Hier hadden we het over. Dit is niet niks, hè. Deze worden hier gegoten. IJsbouws heeft de klok gegoten van de Notre Dame. Echt waar? In Parijs? Serieus. Is die hier gemaakt? Die gaan heel de wereld over. Ja. En dit is dus ook zo'n grote ding. Dat is gegoten. En dat is een symbool, of de prinsen die zelf bedacht. Wat is het, een sousaphone of zo? Ja. Hoe is het gesteld met de carnaval in Asten? Super. Hoe ziet het er over 10 jaar uit bijvoorbeeld? Super. Omdat er gewoon een heel vaste groep is die blijft carnaval vieren. Die blijven komen. We hebben altijd een hele jeugdiraad van 11. Ja. De aanwas zijn elke jongens van voor in de 20. Dat is natuurlijk heel slim, hè? Want die brengen er families mee en die brengen er vrienden mee en zo. De prins komt altijd zeg maar, uit een andere familie, andere buurt. Op die manier blijf ik toch een grote club mensen houden die carnaval vieren. Dus zo'n zittingsavonden zijn nog ongelooflijk belangrijk. Die is zeer belangrijk. Van het toneel naar de muziek over het aardig mannetje en de meertje met de typische weertje. Het zijn de klassiekers die de zaal van het Munttheater metvuren door de tijd. De eerste helft zit erop. Wie vond je het? Ik vond het geweldig. Ik vind het complete nostalgie. Druk in de oude tijd. Ja. Emotioneel zelfs. Ja. Ik hoop, bij welk liedje wordt dat?
alles. Echt waar? Alles. En wat doet dat met je als je dan zo'n bekend liedje... Kippenvel. Echt waar? Hoe voelt je dat? Wie is het aan? Oh, helemaal. Echt waar? Geweldig. En is het dan vooral de melodie of zijn het de teksten wat je van zegt? Dat vind ik wel heel Nou, mooi. als ik dan denk naar dat liedje van ik heb er een streepje door, dat me denken dat we het eerste met onze oudste zoon metlepen met een optocht. Echt waar? Hoe lang is dat geleden? Nou, dat worden 87. En het raak ik zie je Ja, daar. ik vond je het echt voor echt schoon. En er worden ook prachtige beelden op de achtergrond, hoe de Rood van Elf en zo ook door de optocht geest. Dat doen ze zelf ook. Ja, dat is Hulpbie en die 100 jaar. Dat is echt een eer. Dat is echt een ongedeelde zin van 100 jaar traditie, 100 jaar historie. En dat is ook goed om dat op te kunnen dragen. Ja, en ik zag ook wel jonge mensen in het orkest. Dat is wel super te gek. Dat is heel mooi, absoluut. Wie is het voor u om hier naar die liedjes te luisteren? De oude meuk allemaal. Heel leuk. Echt waar? Ja, Maar waarom dan? Ik ben er mee opgegroeid. Met volle borst zing ik dan dit refrein. Alleen in liefde wil ik altijd blijven. Zieken in de vasteloven. Aan het mitzingen altijd merken ze het orkest, de artiesten en de dirigent de juiste snor wie het publiek weet te raken. Maar natuurlijk heeft iedereen zo zijn eigen favoriet. Ja, Bogenbal. Omdat, ja, Bogenbal en Wiert, dat vind ik ook hartstikke gaaf. Dat liedje, dat past er perfect bij. En is er een passage in de tekst waar ze dan zeggen, ja, dat pakt het helemaal? Zit niet bang omdat het gek is, maar maak lol omdat het vastelovend is. Carnaval is, zeggen ze. Carnaval, nee, maar vastelovendje. Lovendje. Vastelovendje. Ja, goedemorgen allemaal. Hier spreekt jullie burgemeester. En ik ben altijd onder de indruk van al dat werk dat door zoveel mensen wordt verzet. Om mij te zien werken. De creativiteit die carnaval losmaakt. En dan al die vrijwilligers die bijvoorbeeld deze zittingsavond tot een succes maken. Me dunkt, het moet voor mij ook te doen zijn. De jongste artiest vanavond is Morris. Die wordt door Lisette in de Griem, hè? Ja, zie ik. Ja, hij heeft daar een puistje, dat moet een beetje extra. Morris 16 lentes ben je. Ja, ja. En dan al gewoon een ton praten, wat ben je? Of een cabaretier? Het is, ik heb eigenlijk zoveel mogelijk afstand genomen van een bepaald iets. Een cabaretier, tonprater. Ik wil een beetje mijn eigen stijl hebben. Wat is dat in jou dat jij zoiets hebt, ik moet die op dat podium staan? Ik denk dat het vooral een beetje mijn carnavalshart is ook. Ik vind de mensen hier geweldig. Ik ben er eigenlijk al, sinds mijn 12e eigenlijk al echt goed betrokken bij de carnavalsvereniging. En ik vind het ook prachtig om hier op het podium te staan en te zien dat mensen een leuke avond hebben. En het is toch een beetje ook een trots van, ik ben leuk genoeg om grappen te maken op het podium. Ja. En ambieer je dat ook om later in zo'n theater te gaan staan? Ik zou, zeker als ik de kans heb, zou ik er... Wat doe je nu? Waar zit je op school? Ik zit nu op 5 VWO en ik weet nog mijn god niet wat ik wil doen. Hij komt in het stuk eigenlijk ook aan bod. Want ja, ik ben ook maar jong. En ik je bent 16, weet jij veel. Ook je moet naar buiten, achter de vrouwen aan, of niet dan? Ik heb een vriendin, dus ik heb dat niet nodig. Veel succes, daar maakt er wat leuks van. Ja, dat komt goed. Het riepelt overal. Dus verslint me niet meer Schotlands carnaval. Het zijn de dagen van ons leven. Het zijn de dagen van jou en mij. We kunnen samen weer leven. Want bij de klokken Jan en alle mannen bij. Behalve Bram dan, hè? Oh, dat is toch zo'n goeie. Zo'n goeie hebben wij nog niet gehad. Is pas 16, hè? Zit toch heel durp zitten kijken. Ja. Hoe noem je een otter die de hele tijd trilt? Een bever. Voor de domme blondjes hier onder ons. Ik
zal deze grap na de show nog wat duidelijker uitleggen. Hey, mannen! Jo, mannen. Ja, mannen. Ballerina's. Ja, dan ga je daar terugzien, die moves. Wat is dat roze bandje nog daar? Ja, dat komt dadelijk hier nog om mijn haren en een haarbandje. Ja, want ik vond het briljant. Ik kwam jou net tegen toen jullie net binnenkwamen. En toen deed jij even voor wat er bij jou langskwam. Je hebt er altijd bij die dan meteen zo aankomen van... ik ben benieuwd wat je nog allemaal in petto hebt, maar mij gaat niet meer laten lachen. Weet je wel? Dat is natuurlijk ook op het einde. Ja, die zitten er ook bij. Heerlijk. Kernwoorden bij de stukjes van vanavond, hoe kan het ook anders, zijn Asten en Klotland. Voor het publiek des te makkelijker om in te haken. Goed, klotters en klottinnen, dan zijn we aangekomen bij de afsluiter van vanavond. En dat doen de heren al enkele jaren. Juich ze naar boven, joel ze naar boven, want hier is speciaal voor jullie Kierenwiet met schoonschip. Dan, aan het einde van deze lange avond vol Assense creativiteit, is de beurt aan Imre en Michiel. Ze vliegen er meteen in bij de 90 jaren klassieker. De hoorband en de tutus die doen de rest. Want nee, dames, wandelen is geen sport. En het lukt zo hoor. Het duo laat Klotland voluit lachen en draait een hele vrolijke punt aan een mooie carnavalsavond. Kom ze weer aan hoor. En vind je dit wat of maakt dit me dik? We zeggen nee, dat jurkje niet. Maar die 14 toosjes met brief van gisteravond, die wel. Hé meisje, wil even die trekker. Trekker. Na maanden van voorbereiding laten ze zien waar een klein dorp groot in kan zijn. Samen een feestje bouwen. Carnaval in Klotland is wat mij betreft veel meer dan alleen een feestje. Het is de gemeenschap die met z'n allen in beweging komt. Mensen die zijn eigen volop inzetten om er iets geweldigs van te maken. En het zijn de mensen die het maken. Je doet het met z'n allen. Want je kent zoiets niet alleen. Dan vind ik dat we echt wel trots op mogen zijn als Asten. Dat wij zo'n mooie carnaval kunnen maken. Het was superleuk. Superleuk. Goed zo'n dorp maak je gewoon een hele revue. Precies. En het was met een lach en een traan zoals het in de krant stond. Ik heb niet zoveel gehuild, maar dat was wel. Tranen gelachen. Ja, dat was het. Ja, dat is wel. Ik heb echt genoten. Heerlijk. Wat ga je doen? Jas halen.